Rien van IJzendoorn, en dank voor de uitnodiging in jouw huis, Vrije Huis in Leiden. Ik ga jou interviewen in het kader van het Oral History Project van het ADNG, waarin inmiddels nu ruim 80 emeriti hoogleraar psychologie, onderwijskunde en pedagogiek terugblikken op hun carrière en hopelijk ook nog een beetje vooruitblikken op het vak. We gaan het straks hebben over de pedagogiek waarin jij hoogleraar bent. Maar de allereerste vraag is altijd steeds van zou je kort iets kunnen schetsen van je achtergrond, milieu waarin je bent grootgebracht? En dan zullen we langzaam overgaan op je studententijd. Mm-hmm. Ja, graag. Mijn ouders waren ongeschoold. Ze hadden bij de lagere school, zoals het vroeger genoemd werd, achter de rug en zijn... Toen niet meer doorgaan met enige vorm van vervolgonderwijs. Mijn vader was een loonwerker, landbouwloonwerker. Die was machinist, zeg maar, op een dorsmachine. Ging langs de boeren om het graan te dorsen wat in de zomer was gemaaid. Ja, waar ben je opgegroeid? En dat is in Tiel gebeurd, in de Betuwe. Ik groeide op in het huisje in de Papensteeg in Tiel. Ja. Dat was onder de rook letterlijk van verducht. We kregen ook geregeld de opdracht om de ramen te sluiten vanwege de giftige gassen die daar soms ontsnapten. Ja. Het was een klein huisje. Was wel in die jaren, ik heb het nu over de eerste 5, 7... Ja. Jaren van mijn leven was het armoedroef. Dat lag er allerlei oorzaken. Ja, ja. De belangrijkste was dat mijn vader gewoon heel weinig verdiende natuurlijk het werk wat hij deed. En dat zat hem dwars. Hij was ondernemend, heel actief. En is toen begonnen voor zichzelf met allerlei innovaties in de mechanisatie van het landbouw, van akkerbouw met name. Ja. Hij was de eerste in de wijde omgeving die een 6-rijige bietenrooier aanschafte. Een combine, dat is een rijdende maaidorser, dat is de opvolger van de dorsmachine. Ja. Dat is een belangrijk aspect in zin, want ik heb veel met die dingen ook te maken gehad in mijn jeugd. Want je reed er zelf op ook? Hij had een nijpend gebrek aan arbeidskrachten. Ja. En eigenlijk zijn we allemaal ingezet. Ik ben de vierde uit een gezin van 6. Ja. We zijn allemaal ingezet om te helpen dat bedrijf, het bedrijfje wat uit te bouwen. Ja. Ik heb vanaf mijn 10e iedere vakantie, iedere mogelijkheid van vrije tijd ook het werk op het land doorgebracht. Deed je met veel plezier ook? Dat is een wat lang verhaal misschien, maar heel kort samengevat. Ik heb dus heel veel ervaring met handwerk, met schoffelen van bieten en dergelijke. Ja. Ik heb nog met een paard aan de teugels gelopen, mijn oom erachter om walletjes te maken op een aardappelveld. Ik heb veel tractor gereden. Tractoren die zijn tegenwoordig bekend en berucht van het Malieveld. Dat ken ik. En ik heb op van die enorme combines ook gereden. Vanaf mijn 15e, ik was heel klein. Ik ben laat in een groeispurt gekomen. En dat waren 3 meter hoog, 3 meter brede machines. Waarmee je ook door Tiel moest rijden van de ene naar de andere boer. En dat was echt noodzaak voor mijn vader om het hoofd boven water te houden en om te kunnen uitbreiden. En dat is maar een paar keer me echt heel zwaar gevallen. Omdat ik herinner me nog dat ik 1 keer met die enorme combine bijna stond helemaal schuin. Je moest bij de boer heel kort langs de sloot. Alle graan moest je meenemen. Maar ik herinner me nog heel goed 1 keer dat ik iets te ver naar rechts ging, zeg maar. Een zachte kant, die enorme combine die kantelde heel langzaam. Ja. En daar ben ik van geschrokken. En die moest toen met een. Hij viel niet helemaal om, gelukkig, want dat zou een ramp zijn geweest voor het bedrijf. Mijn vader, voor mezelf ook.
Maar dat gebeurde niet. En toen is hij met een tractor eruit losgemaakt. Ja, ja. En is het allemaal goed afgelopen. Ja. Maar verder is het denk ik wel zo dat ik daarmee het gevoel had er iets bij te kunnen dragen. Aan, ten eerste het gevoel van je weet waar het voedsel geproduceerd wordt, waar het geld verdiend wordt, met twee handen en twee voeten in de modder. Maar wat ook voor jullie persoonlijk in het gezin noodzakelijk was om daar, mee te helpen. Maar het is ook in een bredere zin. Het bewustzijn van waar het geld uiteindelijk verdiend wordt. Ook voor mensen als ik, die vrijgesteld zijn voor een hele lange tijd. Om allerlei werk te doen wat toch minder direct. Dat blijkt ook uit de COVID-epidemie, pandemie. Ik behoor niet tot degene in mijn beroep die onmisbaar zijn en echt op pad moeten kunnen. Dat zijn andere mensen. Ja. En dat zijn de mensen ook die ik natuurlijk toen ook geregeld heb meegemaakt. Belangrijke levensles meegekregen, zeg maar. Ja, als je en verder, terugkijkt, verder denk ik ook dat het belangrijk is. Dat is tegenwoordig steeds minder het geval natuurlijk. Dat je op zekere leeftijd, relatief vroeg misschien ook, toch ook de hand uit de mouw steekt en gewaardeerd werk kunt doen. Ja. Terwijl heel veel jeugdigen tegenwoordig pas 24, 25, zelfs later, aan het moment toekomen dat ze ook echt productieve arbeid kunnen bijdragen aan de maatschappij. Ja. En dat is denk ik een nadeel voor ook de persoonlijke groei. Het gevoel van competentie, van respect voor jezelf, door anderen aan jezelf gegeven. En een zekere discipline. Ik bedoel, dat is natuurlijk ontegenzeggelijk ook iets wat je dan meekrijgt automatisch. Ik heb veel onderzoek gedaan naar kindermishandeling in mijn carrière, loopbaan, whatever. En eigenlijk wordt zoiets beschouwd als kindermishandeling. Maar zo heb ik het feit dat je als een jonge jongen... Dat je zo vroeg al in het werkzaam leven bent ingevoerd en daar taken had die best wel ook lichamelijk zwaar waren. Dat kon dagen zijn van 10, 12 uur. En je kwam dan totaal zwart thuis van de stofwolken die bij dat maaien opkwamen op hete dagen. Maar jij voer dat niet als kindermishandeling? Nee, helemaal. En ook achteraf denk ik dat het ook geen kindermishandeling was. Omdat ik denk dat zolang daar door de ouders met een zeker respect en zonder dwang naar gekeken mee omgaan wordt, het ook niet als zodanig kan worden bestempeld. En dat was ook zo bij jouw ouders. En jij zag ook wel de noodzaak in dat het voor jullie gezin. Ja. Dat je je steentje moest bijdragen. Ja, ik was niet de enige in het gezin. Ook de twee zussen en mijn oudste broer. Iedereen moest aan de bak. Ja. Ja, dat zie je toch best wel vaker bij familiebedrijven. Ja. Ik kom zelf uit een Italiaanse ijsfamilie en dan was dat ook heel gebruikelijk dat de kinderen in werden geschakeld. En als dat ook gebeurt op een niet dwangmatige manier en met respect vanuit de ouders gezien, dan denk ik dat het ook helemaal geen kwaad kan. Integendeel, dat het ook een vormende werking kan hebben. Dus dat. Dat is denk ik een belangrijke achtergrond. Maar je moest ook nog naar de lagere school en de middelbare school. Ja, precies. Ik ben in Tiel naar de Thomas van Aquino school gegaan. Dat is een lagere school. Bestaan uit alleen jongens. En ook de leerkrachten waren volgens mij grotendeels mannelijke docenten. En daar heb ik niet veel herinneringen aan. Ik heb vooral herinneringen aan het vele voetballen en schaatsen met mijn broers en zussen. Want ook dat deden we allemaal. En met mijn vader, die ook fanatiek voetbalfan was. Feyenoord, uiteraard. Wat ook wel past, als je het verhaal zo vertelt van niet lullen maar poetsen of zo. Ja, precies. Precies. En schaatsen, dat ging toen nog bijna iedere winter.
Leek het nu achteraf, nu het zo zeldzaam is geworden. Ja. Dus ik herinner me, en de pauzes herinner ik me natuurlijk nog. Maar niet echt het inhoudelijke gedeelte. Behalve dan dat ik in de vijfde klas, dat zou nu de zevende groep zijn, denk ik. Als een van de weinige Franse les mocht krijgen. Ja. En daar heb ik ook niet inhoudelijk veel geheugen van, veel herinneringen aan. Maar ik herinner me nog wel één incident. Het was het enige incident waar ik ook fysiek ben mishandeld. En dat was door de hoofdonderwijzer die me een enorme dreun om mijn oren gaf. Ik weet absoluut niet waardoor dat veroorzaakt werd, geprikkeld werd. Maar ik voel het nog. Ja. En het grappige was, Ik was dus helemaal geen opstandige of waarschijnlijk wel heel actief, dus dat kan hem geïrriteerd hebben. Maar ik werd toen ook uit de klas gestuurd en daar stond mijn broer, een klas verder, een jongere broertje. En dat was een habitué, die stond eigenlijk altijd op de gang. En die had zo'n ongelofelijke lol dat ik daar eindelijk ook eens een keer op die gang terecht was gekomen. En zichtbaar verdrietig, want ik had gewoon pijn. Ja, dus dat was interessant. Een interessante ervaring. We kregen aan het eind van de zesde klas, de achtste groep. Ik denk dat het een soort van pre-CITO-toets was. Die viel zodanig uit dat ik de aanbeveling kreeg om naar het gym te gaan. Het Stedelijk Gymnasium in Tiel. Dat was de enige in de klas, misschien de eerste ook op die school. Wist je toen ook al dat je makkelijk leerde? Was je er bewust van? Ik was er niet bewust van, maar dat blijkbaar was het zo. Ik was niet zo erg. Ik was een beetje wereldvreemd, misschien heel lang. Misschien nog wel. Dat weet ik eigenlijk niet zo. Maar dat was in die zin een verrassing dat relatief met weinig kinderen in die school gebeurde. Verrassing voor jezelf, maar ook een verrassing voor jouw ouders thuis bijvoorbeeld? Dat was het in zekere zin wel. Het was voor mijn vader bad news. Die vond het ongelooflijk vervelend, omdat hij, en dat is terecht, voorspelde, dit wordt een heel andere koers dan ik jou zou hebben willen zien doormaken. Dat wil zeggen, dit wordt vervreemding van mij. Je gaat neerkijken op je ouders, op het milieu waar je uitkomt. En ik denk dat ook een reëel gevaar was. En hij zag ook dat opvolging in het bedrijf, ik was niet de eerste die hem op zijn moeder volgen, mijn oudste broer was dat. Ja, ja. Maar dat die opvolging ook in het gevaar zou komen. Hij zou dolgraag hebben gehad dat ik in zijn voetspoor zou hebben zijn getreden. En dat is ook niet gebeurd. Ik ben wel heel lang trouw gebleven aan het werk, hoor. Ja, ja. Tot ver in mijn studietijd ging ik ook iedere vakantie ik op pad met de machines. Om hem uit de brand te helpen. Maar dat zag hij natuurlijk ook. Gaf hij daar. Dus, ja, maar was dat jouw manier om waardering toch te blijven uiten? Nee, ik was niet zo'n heel makkelijke puber. We komen er nog wel op terug. Maar hij had wel respect, denk ik. En over en weer was dat respect. Ik heb ook nooit neergekeken, volgens mij, op het milieu waar ik uitkwam. Maar hij had toch wel een dubbel gevoel, kreeg het ook aangereikt vanuit zijn omgeving. Ja, dit is te hoog gegrepen. Dit moet je eigenlijk niet je zoon laten doen, want dat gaat een hele andere kant op dan gewend zou zijn. Ja. Maar ik had in feite al twee voorgangers in het gezin. Het waren mijn twee zusjes. Die waren ook naar het gym gegaan. Mijn moeder stond daar vierkant achter. Ja, dus dat was meer de drijvende kracht. Ja, ja. Ik had het in die zin relatief makkelijk. Ja, ja. Ik denk dat hij ook gelijk had dat ik me niet erg thuis zou voelen. En dat was ook de eerste paar jaar echt zo, hoor. Op die school. Op die school, ja.
Ik moest daar ook van het boekenfonds gebruik maken. Dat was gratis voor. Dat werd ingevoerd doordat wij vanuit mijn gezin daar op die school terecht kwamen. Want daarvoor was het er niet. En dan kregen we door de achterdeur, op het moment dat er niemand was, kregen we van de conciërge een stapel tweedehands boeken. En nou ja, daar konden we dan het jaar mee doorkomen, want anders was het onbetaalbaar. Maar werd je dan door andere leerlingen van wie de ouders die boeken wel zich wel konden veroorloven, werd er op jullie neergekeken dan wel? Nou, het was het Stedelijk Gymnasium in een periode dat het nog, dat was aan het aflopen, maar het was echt een elite school. In Tielse begrippen, zeg maar. Dus, de zoons en dochters van de Tielse elite, die kwamen daar op die school. Of ze nou goed leren konden of niet. Slim waren of niet, dat maakt niet zo uit. En er waren medeleerlingen die zich daar ook heel erg van bewust waren en van mijn herkomst. En ik kreeg dus wel ook regelmatig feedback op mijn kleding die minder hip zou zijn of zo. Minder hip, minder up-to-date. Ik herinner me nog wel van een van de telgen van de familie Daalderop. Dat was, dat was een grote metaalfabriek directeur en daar de zoon van. Die overigens na 2-3 jaar verdween omdat hij het niet kon bijbenen. Dat waren wat lastige tijden. Maar het was ook in de overgangsperiode naar wat. En daarom ben ik ook wel erg voor kwantificering. Ik denk dat het goed is dat er mogelijkheden zijn voor mensen zoals ik toen was. Om geselecteerd te worden op basis van kwantitatieve informatie. En niet alleen op basis van projecties van mensen die een bepaald oordeel hebben over jou, je persoon. Nou ja, daar is de CITO-toets oorspronkelijk al voor bedoeld natuurlijk. Ja, en ik denk dat ook zo'n effect heeft en ook kan hebben voor kinderen uit migrantachtergrondgezinnen. Ik heb daar waarschijnlijk een wat andere ideeën over dan de meeste van mijn collega's. Die vinden dat getest allemaal eigenlijk niet zou moeten. En er zitten ook nadelen aan testen, dat is duidelijk. Maar juist vanuit een sociaal maatschappelijk oogpunt bedoel je? Inhoudelijk vond ik het ontzettend leuk. Op school? Op school, ja. Ik heb ontzettend goede herinneringen inhoudelijk. En de laatste 3 jaar ook wat het sociaal leven op school was. Toen je wat aangepaster was of zo? Of meer. Nou, toen had ik meer een kleine vriendenclub die dezelfde kant op dacht en acteerde. Door dezelfde zaken werd beïnvloed. En ik zal nog een incident vertellen die nogal het indruk heeft gemaakt op mezelf en anderen. Maar wat ik leuk vond was het onderwijs ook inhoudelijk. Ik vond het ontzettend leuk om Latijn te krijgen en Grieks in het tweede jaar. Deed je een alfa richting? Ik ben nooit een alfa male geweest. Ik ben altijd een beta. Dus een 2.0 beta versie geweest. Beta, maar ik vond het oude taal ook fantastisch leuk. Ik heb ongelooflijk veel plezier gehad van het lezen van Homerus. Dat doe ik nog steeds niet in het Grieks hoor. Dat is mij wel ontvallen langs het land. Maar fantastisch. Waarom Homerus? Odysseus vind ik gewoon. Zijn avontuur is gigantisch leuk. Ja. Dat ten eerste, de Ilias, er zit één fragment bij. Dat is fantastisch. Het gaat over Hector, die komt terug uit het strijdtoneel. En ziet daar dan Andromache, zijn vrouw, en Axianas, zijn zoontje van 3-4 jaar. Ik heb het ooit gehad, maar die namen. Dat is Astyanax, die was 3, die zat op schoot van de min, de verzorgster. Een tableau. Hector komt binnen, zo wordt het beschreven. Het is een blinkende helm. Was nog helemaal vuil van dat strijdtoneel. Zoontje was angstig. Deinst terug in de armen van die min. Dat ziet Hector en die zet snel zijn helm af. En gaat dan speels langzamerhand de drempel overwinnen. En de moeder kijkt daar totaal liefdevol en dat is zo prachtig, omdat het
veel dingen duidelijk maakt van gehechtheid. Nou, ik wou het net gaan zeggen. Het is zo mooi. 3000 jaar geleden wordt daar beschreven een attachment netwerk. Ja. Van een moeder, een vader en een verzorger, een min. Die alle drie een fantastisch mooie band hebben met dat jongetje van 3 jaar. De vader, heel gevoelig voor de signalen die dat kind uitstuurt. Dit is en weet waar het door komt. En dan die toenadering zoekt. En dan gaan ze ook spelen. En is het een interactie die sensitief, responsief is, synchroon loopt. En duidelijk maakt hoe de gehechtheidsrelatie eruit ziet. En daar is het zaadje voor jouw belangstelling. In ieder geval is dat iets wat bij is gebleven. Want het is zo. Zo belangrijk, ook in de Ilias, dat dit ook het laatste moment is waarop die vier personen bij elkaar zijn. Hector die moet terug naar het, die is uitgedaagd door Achilles. Ja. Die is zijn vriendje, er zijn allerlei toestanden zijn daar. Die moet terug en Achilles is een halfgod en Hector weet nog niet hoe die halfgod ook geraakt kan worden en dodelijk getroffen. Dus die weet eigenlijk zeker dat als ik terugga, dan ben ik dodelijk. Dan zal ik de dood tegemoet moeten. Dus het is het laatste afscheid. Het is attachment, separation en loss. Dat is de trilogie van John Bowlby in één fragment uit Ilias. Het is dramatisch zoals dat afloopt. Want Hector... die wordt dus inderdaad gedood door Achilles. En die wordt dan achter de wagen gespannen van Achilles. En 3 keer rond Troje gesleept. Ja. Als een poging tot intimidatie. Een gelukte, geslaagde poging tot intimidatie van de Trojanen. Dus dat is nog steeds actueel. Ook in deze tijden van oorlog in de Oekraïne met Poetin en zo. Ja. Dat is ongelooflijk dramatisch en een prachtige beschrijving. Ja. 3000 jaar geleden. Andere cultuur, andere tijden. Ja. En je ziet daar hoe universeel dat verschijnsel is. Dus dat, dat is... Ja. Dat heeft, waar ik ook erg door getroffen ben, is door de lessen Latijn van Bloemsma. Dat ging over Seneca, die is tegenwoordig ontzettend populair, hè? De Stoa. Ja. Toen nog helemaal niet, ik wist trouwens überhaupt niet dat zoiets als de Stoa bestond en zo. Maar hij was een klassicus en je leerde daarmee, met het lezen van Seneca, leerde je echt de zinnen uitpellen, ontleden, de verschillende onderdelen daarvan. Dus close reading, wat ik nog steeds nodig heb bij mijn meta-analytisch werk. Je moet dan close reading van wetenschappelijke titelen doen. En hij wist rond die teksten een prachtig verhaal te vertellen. Bloemsma, jouw docent. Ja, prachtig verhaal te vertellen over de achtergronden. Seneca is natuurlijk ook op dramatische wijze om het leven gekomen, zelfmoord. Dat moest hij. Dat was de Nero in feite... de mentor van Nero. Vreselijk. Ik was toen in de puberteit. En je was een lastig puber, zei je net. Ik was een lastig, maar ook een puber die dus veel nadacht over dood dat soort zware thema's, existentialistische thema's, als iedere puber, denk ik, eigenlijk uiteindelijk doet. En dat was natuurlijk een centraal thema in Seneca, in de Stoa. Ja, het hele leven was een voorbereiding voor de dood. Intussen. Ik kan hem heel slecht lezen, want het is veel te moeilijk voor mij. Maar Spinoza, ben ik gaan lezen omdat ik die Spinoza-prijs toen kreeg. Spinoza die heeft het precies het tegenovergestelde en daar ben ik het absoluut mee eens. De dood is de enige zekerheid in ons leven en daar moet je dus absoluut niet over nadenken. Dat is totaal zinloos. Probeer te leven op een waarachtige, duidelijke en esthetische verantwoorde wijze. Dat is eigenlijk toch heel kort samengevat en ongeveer doe ik wat verkeerd van Spinoza's ethica. Dus, maar dat blijft je... Dat close reading van Seneca en het verhaal eromheen, die blijven je bij. Ja, wat ik ook ontzettend leuk vond, waren de wiskundevakken.
En biologie, daar dat ontzettend goede docent biologie, de Vries. Die was niet alleen van de bloempjes en de bijtjes, maar die deed ook aan genetica en DNA. Ja. Het was allemaal tamelijk geavanceerd. En dat wist hij ontzettend boeiend en heel goed te vertellen. De wiskunde... Vormende die, docenten gewoon. Ja, dat waren vormende docenten. Dat waren docenten die de ruimte lieten. Nou, mooi dat je dat zegt ook gewoon, dat je dat zo... De namen ken ik nog, ik heb helemaal niet zo goed geheugen van mijn oude biologie. Nee, maar het respect dat je nog altijd voor hem hebt, dus dat weet je duidelijk te verwoorden. Ja, een echtpaar Roest, die gaf wiskunde, echt heel transparant, natuurkunde en wiskunde. En het heeft ook zeker meegeholpen aan mijn enthousiasme voor dat soort vakken. Niet dat ik nou heel hard studeerde, want ik moest ook heel veel werken. Ja, ja. Tot in de zesde klas werd ik ook van school gehouden. In november, toen was er paniek rond de bietenoogst. Toen moest ik een week of drie... Vier moest ik op de tractor met dat kon ook. Nou ja, dat kon niet. Ik weet niet wat voor smoes ze hebben opgehangen. Dat werd gedaan. En ik moest het. Ik vond het wel leuk om. Dan moest je om 5 uur op. Kou. En dan kreeg je een fikse maaltijd, ontbijt. grote laarzen overal. Op die grote tractor met zo'n grote bak erachter. En dan werd die bieten die werden daarin. Dan moest je dan lossen. En blubber en bagger en dat vond ik wel... Kom daarna maar eens om met die gamende jongeren. Ik vond het wel stoer eigenlijk. Maar die hielden me dus gewoon, net als mijn vader natuurlijk, mijn moeder vond het niet zo fantastisch, maar die hielden me dan gewoon voor school. Dat is eigenlijk onderwijsverwaarlozing, einde termen. Maar ik vond het leuk. Nee, ik heb dus daar met die mixture... Van die klassieke opleiding, die beta-opleiding, heb ik in combinatie met dat werk, heb ik wel genoten van zeker de laatste 3 jaar. En daar is toen een voorval heeft zich voorgedaan. Dat heeft ook weer te maken, dat is gek, maar dat heb ik toen op de een of andere manier, is dat toch een soort van regelmaat. Er was een overblijflokaal. En in de eind van de 5e klas, denk ik, was het. Waren we daar veel met elkaar bezig als leerlingen om met elkaar te praten. Je kent het wel, pubers kennen dat wel. En er was een tafeltennistafel en er werd veel gespeeld. En toen ben ik, ik weet niet precies meer wat er gebeurde, maar ben ik betrapt op roken. Ik ben betrapt op roken en dat mocht niet. En er was nog iemand die ook rookte. Dat mocht ook niet. Dat was in één pot. Later filosofiehoogleraar is geworden in Rotterdam en Maastricht. En in één pot was de dochter van de burgemeester Kesteren. En ik was dus uit de achtergrond die ik zo net heb getekend. En ik werd subiet van school gestuurd. En ik hoefde nooit meer teruggekomen. En zij... haar ouders kregen een brief of een telefoontje. Het moet toch een beetje beteugeld worden, want het gaat een beetje de verkeerde kant op. Klassejustitie. En zij vond het ook klassejustitie. En toen is de hele klas en meer... En dan, zij zelf dan vond dat, het ook. Ja, zeker. Want ze was onderdeel van het kringetje van leerlingen waar ik me wel ook verwant mee voelde. Gehecht in voelde. Ja, wat thuis in voelde. En toen is er een staking uitgebroken. Dus iedereen opgehouden met naar de les te gaan en niet meer op school te komen. Ik zat dus thuis, of ik weet niet precies waar ik was, maar in ieder geval, ik dacht, dit was het dan. Maar het kwam ik in de pers, de lokale pers natuurlijk. Dat werd dan gekoppeld aan mijn roken van wiet. Want ze konden zich niet voorstellen dat ze gewoon sigaret roken tot dit soort van acties leiden. Ja. Dat was helemaal niet zo. Maar goed, zo kwam het in de pers. Dat moest weggehouden worden van mijn vader, want die zou helemaal totaal over de... Dat bleek achteraf helemaal niet zo, want hij wist er alles van en hij vond het prima. Maar
Toen is het tegelijk ook tijdens die staking de eis gesteld. Een leerlingenraad moest er komen. En, nou ja, dat was echt hommeles in Tiel, Stedelijk Gymnasium. Dat was nog nooit vertoond. De rector stond relatief machteloos en kon op een gegeven moment niet anders. Die moest zich verantwoorden naar de burgemeester toe en naar het bestuur van de school. Ja, en dit kon niet verder zo doorgaan. Dus die moest toegeven. En toen kregen we ook vrij van roostering, zeg maar. Je hoeft er niet meer naar school. Ja, mooie solidaire actie. Het was een fantastisch mooie actie. Ja, dat is heel uitgebreid beschreven in dit boek van Chris van Estreek, die ook op het gymnasium staat, No Satisfaction. Ja. Hij heeft de hele achtergrond, historische achtergrond Tiel geschetst van het Stedelijk Gymnasium. Ja. En van alles wat er toen op school gebeurd is en hoe dat tot verandering heeft geleid. Dat heeft mij indruk gemaakt. Dat men achter mij stond en dat ik weer terug kon komen. Ja. Toen moest ik eindexamen doen. Snoep, dat was de leerkracht wiskunde in de laatste fase van de opleiding. Die was conrector, die moest, dat was een soort van tussenpersoon. Om die staking van ons te breken en de zaak in goede. Het was een beetje een, niet zo'n heel aardige vent. En je had toen nog Molling eindexamen, daar zat dan ook een gecombineerde bij, dat was in dit geval een wiskundige van de Universiteit van Wageningen. En ik dacht, dat gaat gewoon niet goed lopen. En ik heb toen een aantal vragen gekregen van die gecombineerde met name in dat Molling wiskunde examen. En dat waren vragen die hij doseerde, voorlegde aan zijn tweedejaars studenten. En daar hadden we een gezellig gesprek over. En Snoep, mijn leerkracht, de docent daar op het gym, die kwam er af en toe, probeerde er tussen te komen, die begreep er helemaal niets van. Dus ja, oh jee, dit gaat helemaal fout. Ja, ja. Maar toen bleek dat ik dus voor alle wiskundevakken, dat waren er drie, toen met een 10 ben geëindigd. 9 voor biologie, het beste van de school. Maar het was een kleine school, dus een helemaal makkelijke beste. En dat leidde dan toe, dat leidde de volgende. Dus aan de ene kant, daar was dus geen klassejustitie, daar was geen. Want er werden gewoon cijfers gegeven en die waren. Wat je net al zei, de kwantificatie, cijfers leren niet. Die liegen niet. Dus dat was belangrijk. Verder was belangrijk toen dat bij dat eindexamen ritueel, dat je langs al die leerkrachten ging. Ik wist van niks over wat ik nog wilde doen daarna. Dus de een zei, je moet klassieke taal, absoluut leuk. Ja, dat vond ik ook leuk. Ja. Wiskunde moest ik gaan studeren. Nederlands, die vond wel, ik veel belangstelling had voor literatuur. Dus dat moest. En de biologie, die vond zeker biologie. Dus ik wist absoluut niet wat ik moest doen. Maar van huis uit wist men dat ook niet. Ik wist ook niet dat er universiteiten waren in diverse steden, zoals in Nijmegen. Daar heb ik absoluut geen idee van. Jouw oudere zus, die waren niet. Mijn oudste zus die was naar Wageningen, maar die heeft het zijn. Die kon dat niet redden. Dat was op de een of andere manier niet de plek. Dus die is dan. De landbouwuniversiteit. Dat was omdat zij ook in de landbouw meewerkte. Dus hij zat ook op de tractor. Maar ik had eigenlijk geen idee. Ik had één idee. En dat was wat mijn ene oudste zus had gedaan. En dat is naar Amsterdam gaan. Ik wilde ook naar Amsterdam. Dat vond ik een mooie stad. Is het was ook, fijn ver was weg van Tiel. En ik dacht, dat is ook de enige stad in Nederland. En daar gebeuren dingen die best wel interessant zullen wezen. Maar wat ik moest studeren, dat wist ik niet. En, een aantal van die. Bij psychologie zeiden ze toen, u zit hier in deze zaal. Dat is niet apocrief, dat is echt zo. U zit in deze zaal en. Over een jaar dan zal deze zaal gehalveerd of tot een kwart gereduceerd zijn. Dan is de rest is verdwenen. Bij pedagogiek zag het er wat anders uit. Wat ik daarvan leuk vond, was de. De multidisciplinariteit. In dat eerste jaar stond filosofie. Horst was een vakfilosoof.
stond statistiek van Spits. Dat was een wiskundig en statisticus. Visser, psychofysioloog, gaf de colleges psychofysiologie. En zo had je een reeks sociologie van, wat was het, Mok? Een van de grote sociologen die zo'n introductieboek, wat iedereen las, die sociologie studeerde. Dus het was een palet, een snoepwinkel van allerlei verschillende disciplines. En dat vond ik ontzettend leuk. En ik was natuurlijk, en dat ben ik nog steeds, het heeft met mijn wetenschapsoefening niks te maken, maar wel links, PSP, signatuur. Geen CPN is wel belangrijk om ook even nog aan te duimen, want het komt zo meteen nog terug als ik het heb over de studie. Maar ik wilde iets doen wat maatschappelijk relevant was en stupide. Ik dacht dat niet mogelijk was in de exacte wetenschappen. Ik denk daarachteraf, het is natuurlijk volstrekte onzin, maar toen dacht ik dat. En dus leek me fantastisch, opvoeding, ontwikkeling en multidisciplinair. Van alles wat krijgen en als je iets leuks vond, daar wat in gaan verdiepen, dat was mijn ding. En dat bleek ook inderdaad het aanbod te zijn. Ik was net een van de laatste cohorten, dat was een soort van ijsschot springen. Want er was een studentenactivisme gaande in Amsterdam. Vanuit de ASFA? CPN ASFA. De studentenleiders, dat waren allemaal CPN'ers. Sommigen hadden dubbele namen. Buiksprekers van de lagere klasse, daar voelde ik me niet echt door gehoord. En namens mij... Dus die waren voortdurend bezig met die opleiding af te kalven. De psychofysiologie, waarom zou je dat doen voor een pedagogiek studie? Onzin, afschaffen die hap. En dat werd ook afgeschaft. En dat gold ook voor zwaardere statistiekvakken, et cetera. Maar in mijn jaar kreeg ik nog echt ongelooflijk leuk les. Ook van, ook van pedagoog natuurlijk. Hè? Van Stelwag, analytische pedagogiek, die zat echt de peuter op. Dat vond ik ook leuk. Teksten. Hoe begrippen binnen teksten verschillend geïnterpreteerd kunnen worden. Seneca-achtig. Ja, die tekstanalyse, dat vind ik leuke puzzels. Dat vond ik interessant aan haar. Dat is wel nog typisch een echte hoogleraar. Die kwam dus met een studentassistent. Die droeg haar tas. Als een soort golfer of zo, zo'n caddy. Ja, een caddy. Dat is echt een koddig gezicht. Zaal van 250 man en vrouw. En dan kwam Stelwacht eraan en dan een wat schuwe, zenuwachtige assistent. Die betaald werd. Die de tas droeg van Ja, dat was wel. Ik herinner me nog heel goed colleges van Wieringen. Die hebben. Fonds van Wieringen, onderwijskundige. Ja, de onderwijskundige die later secretaris-generaal is geworden, dacht ik, op het ministerie. Ik heb nooit echt persoonlijk contact met hem gehad, met zijn colleges. Ik zat in grote groepen en ik was een van de velen voor hem, omdat hij maar die had een college over verborgen leerplan. Dat vond ik zo intrigerend. Om verschillende redenen. Intrigerend omdat het iets was waar je zelf onderdeel van was of target van was geweest op het gym, op de lagere. Het leerplan, het expliciete leerplan is de cognitie, maar het impliciete leerplan, het verborgen leerplan, is wat je leert door deel te nemen aan het klasgebeuren, aan de wijze waarop een leerkracht tegenover je zich gedraagt, et cetera. En wat ook kan te maken kan hebben met het ontgroeien van je milieu of zo, van je achtergrond. Ik vond het intrigerend vooral ook omdat het mijn aanraking bracht met culturele antropologische verhalen die rond het verborgen leerplan en verborgen institutionele settings. Toen de tijd, in de jaren 60, was dat Jackson, Henry, Ezelum, dus een literatuur vanuit een participerende observatie, kwalitatief onderzoek. Dat zal je misschien verbazen gezien mijn rest van mijn... maar daar was ik door gegrepen. Ik vond het mooie verhalen.
En gaf veel inzicht, ook in zaken die je niet zo direct te zien kreeg als je daar deel van uitmaakte. Wat vond je vader eigenlijk van dat je naar de universiteit ging? Die vond dat helemaal niks. Nee, daar was hij helemaal op tegen. Hij vond het ideale ofwel een bedrijf, ofwel voetballer, professioneel voetballer of schaatser. Dat was het idee. Ah, ja. Ah. En de rest, nee. Hij wist ook niet wat het was. Dat was ongelooflijk. Ik denk dat hij ongelooflijk slim was. Maar het was ook iets wat hem angst inboezemde. Denk van, ja, dit is ver weg. En dat is iets wat... Ja. Want je ging wel op kamers wonen, neem ik aan. Ja, natuurlijk. Maar ik kwam ook wel ieder weekend, vakanties ook, moest ik daar. Het was niet zo... haar en kleding, dat was een steen des aanstoots. Daar werd ik wel door hem over geattackeerd. Had je een PSP-look of zo? Ja, zeker. En politiek was hij het ook volstrekt niet met me eens. Ja. Dus dat gaf ook nog wel. Dat hoort toch ook met... Vind ik ook. Als je niet links bent in je jonge jaren, hoort het nooit. Nee, ik zou als PSP bestond, zou ik er nog op stemmen. Misschien is het wel een partij die weer opgericht moet worden juist. Nu in deze tijd. Want GroenLinks heeft me toen de tijd in de Irak en Afghanistan met name oorlog, waar ik nog op straat heb gedemonstreerd tegen. Dat heeft me erg teleurgesteld dat ze zich toen hebben opgesteld. Maar dat hebben we een andere keer wel over. Dat is een totaal ander verhaal. Nee, dat hoort ook niet bij wetenschapsoefening, denk ik. Dat was. Had je in je studie, zoals je net vertelde over die paar docenten die op het gymnasium diepe indruk op je hebben gemaakt, had je dat soort docenten bij je studie psychologie of pedagogiek ook? Fons van Wieren was er dus een voorbeeld van, want ik heb toen de doctoraalscriptie geschreven over het verborgen leerplan in het vormingswerk. Maar dat was een scriptie die ik schreef in het kader van de sociale pedagogiek. Dat was met hem als begeleider? Nee, absoluut niet. Nee, dat was Tjer Dibbets. En dat is de tweede persoon die mij wel enorm vormende invloed heeft gehad. Tjer Dibbets, dat is de vader van Taco Dibbets overigens, die nu de directeur van het Rijksmuseum is. Doctorandus. Tjer Dibbets, die was principieel doctorandus. Een soort KGB-titel. Dat is fantastisch. Hij was zo erudiet. Zo erudiet. Maar hij was vooral liefhebber van cultuur, kunst. Gegrepen door Adorno, Benjamin, kritische theorie. Ik kon Adorno niet zo goed lezen. Horkheimer vond ik ook erg moeilijk. Maar ik was erg geïnspireerd door Habermas. Nog steeds lees ik Habermas. Jürgen Habermas, die denk ik een van de grootste filosofen is van de 20e eeuw. Waarom lees je die zo graag? Omdat hij de idee naar voren bracht, de wetenschapstheoretische, wetenschapsfilosofische idee van de combinatie van erkenningsinteressen. Hè? De idee dat je wetenschapsoefening niet zonder hermeneutiek kunt. Dat is een hermeneutisch-historische invalshoek. Niet kunt zonder een empirische invalshoek. En ook niet kunt zonder een ideologie-kritische invalshoek. Dat kregen we voorgelegd door Tjer Dibbets. En dat heb ik uitgespeld. Je weet misschien hoe Habermas schrijft, maar dat gaat in Seneca-achtige zinnen van een halve pagina. Dus je moet dat echt peuterend los zien te maken. Dat vond ik leuk om te doen, maar ook de inhoud was voor mij inspirerend. En dat is het nog steeds. Dus daar kom ik straks nog terug. Maar Tjer Dibbets was ook als persoon, als docent, was die eigenlijk misschien nog wel belangrijker. Want die zag mij staan of zitten. Ik heb nooit een studentassistentschap gehad. Terwijl ik heel veel collega's die komen in de wetenschap terecht. Maar ik was niet van de CPN-signatuur. Ik stelde kritische vragen over de rol van Lenin bijvoorbeeld. Dan zei Tjer, moet je nou dan weer? Dan gingen we toch weer in debat. En ik heb dus
eigenlijk een soort van gevoel van vervreemding. Ik kom meer buiten de studie, in het vormingswerk. Ik heb gezeten bij het Buitenlands Arbeiderscollectief. Dat was een club die de Buitenlandse gastarbeiders heette dat toen, begeleiden bij hun weg naar de Nederlandse maatschappij. Veel problemen met de administratie, met de overheidsinstanties en zo. En ik heb in het vormingswerk ook een jaar lang een groep van Turkse adolescenten begeleid. Heel veel van ze geleerd. Je moest iets samen met ze doen, dus ik moest figuurzaam. Daar heb ik heel veel op gestudeerd om dat in de vingers te krijgen. Maar het waren ook ontzettend boeiende mensen, opgroeiende mensen. Met je Dibbets, die kwam dus uit een hoger milieu. Die nodig je dan uit. Ik was niet alleen hoor, ik denk dat hij dat met de meeste zijn. Maar die nodig je dan uit thuis. Een prachtig klassiek pand aan de Kerkstraat was het geloof ik in Amsterdam. En dan werd je in zijn studeerkamer, allemaal boeken rondom hem heen, voor een gesprek uitgenodigd. Een tentamen of een gesprek over een stuk studie. Ja. En dan kwam zijn vrouw, die had een adellijke achtergrond. Die kwam er met een kopje thee, een biscuitje. Totaal klassiek. Ja. Hij had een kwekerachtergrond. Dat is een typisch socialistisch religieuze achtergrond. En maakt mensen heel sympathiek. Hij was gewoon ongelooflijk sympathiek en erudiet. Maar hij schreef nooit iets. En hij vond promoveren ook niks. Maar dat tekent zijn grootheid in zekere zin. Hij zei wel tegen me toen ik die scriptie had geschreven, dat was een behoorlijk fors werk. Dan zei hij, nou, ga er nog eens een half jaar aan schrijven, dan promoveer je. Hij zag wel de wetenschapper in jou. Zeg maar. Ja, dus dat was ook de eerste keer dat ik dacht van, nou, dat zou wel een mogelijkheid zijn. Ja. Maar ik vond, het onderwerp te moeilijk. Nee, niet het onderwerp, maar de methode. Je moet voor kwalitatief onderzoek, en dat is een misverstand wat wijdverbreid is niet makkelijker, is moeilijker dan kwantitatief onderzoek. Voor kwalitatief onderzoek, participerende observatie, moet je echt een goede pen hebben. Je moet je op vlot kunnen schrijven. En er zijn zoveel betere verhalen over allerlei situaties. Ik heb recent nog een boek gelezen van Zee, Unterleuten. Over een dorp, gemeenschap. En dan komen. Dat is in Duitsland gesitueerd. Dat geeft een zo levendige beschrijving. Zo'n roman, maar vanuit verschillende perspectieven van hoofdpersonen geschreven. Zo'n levendige beschrijving van hoe het is als Berlijner in zo'n dorp terecht te komen. En daar als het ware huis te houden met linksliberale ideeën. Dat gaat natuurlijk helemaal fout. En dat geeft dan ook begrip voor wat de andere kant ook beleeft. Ja. Wat de Unterleuten eigenlijk zien en meemaken en denken. En daar moet je een hele goede pen voor hebben. En ik vond niet dat ik dat daartoe in staat was. Dus ik heb me in die studie, kreeg we geen statistiek meer, maar ik heb zelf Curlinger, multiple regressie doorgeworsteld. Campbell en Stanley, quasi-experimentation, unobtrusive measures was ik erg door geraakt, Cook en Campbell. Dus dat heb ik een beetje zelfstudie mezelf eigen gemaakt. En toen dacht ik, ik wil niet hierop promoveren, want ik wil het onderwerp afsluiten. En toen op de een of andere manier kwam toen Rotary Foundation, International Rotary Foundation, via een klant van mijn vader, een herenboer. Die had begrepen dat ik een studiehoofd was, zoals dat dan in die kringen heette. En die was een lid. En die dat ook waardeerde. Dus, en die dat tegenwoordig ook had. Ja, maar ik was ook heel goed in mijn combine, maaidorsen. Dat deed ik ook bij die herenboer. Bij die specifieke herenboer? Ook, ja, zeker. Maar het was een van de klanten en daar werkte ik ook bij. Ja. Ook op zondag stond hij in zijn pak aan de kant. En hij was protestant christ, ik mocht niet werken. Ja, dat is fantastisch. Dat zijn onuitwisbare indrukken. Maar ik was heel goed in het. Je kunt heel veel verspillen aan stro en aan graan. Als je het slordig doet. Niet. En ik deed dat niet. Dus hij was daar heel content mee. Ja. Maar Tjeerd Dibbets, die vond het helemaal geen gek idee. Jo, natuurlijk moet je doen, dan ga je promoveren. En toen dacht ik, waar naartoe?
Dat ben je in Berlijn gaan doen. Ja, dat ben ik in Berlijn gaan doen. Iedereen zou naar Amerika gaan natuurlijk. Maar ik ging naar Berlijn omdat daar... Nou ja, iedereen zegt, het was toch in die tijd toch niet echt heel erg gebruikelijk dat je... Dat je nee, dat is, waar, dat, is waar, dat is waar. Nee, niet in ons vak. Niet in de Belgiek. Ik denk ook dat het pas maar psychologie volgens mij ook niet echt nog in die tijd. Nee, niet echt voor ze op is gekomen. Dat is pas later gebeurd inderdaad. Nee, maar ik vond het wel leuk om te doen. Ja. En toen ik die kans kreeg, toen heb ik dat gedaan. Naar Berlijn toe, omdat daar Wolfgang Lempert, die zat op het Max Planck Instituut. Niet Habermas, dat had daar niet echt mee te maken. Omdat Habermas was een filosoof. Hè? En ik wilde geen filosofie, want dat vond ik te beperkt. Ja. Ik vind filosofie leuk toen en nu om te lezen, om er gebruik van te maken. Maar ik zag mezelf niet als een filosoof. Vooral als inspiratie of zo. Ja, als inspiratie. Ik zag me niet als een filosoof die ook bij zou dragen aan het filosofisch kennisbestand. Methodisch is het een hele lastige klus, zowel taalanalytisch als meer, zoals Habermas, narratief. Maar Wolfgang Lempert was een empiricus, was geïnspireerd door Habermas. Die schreef toen zoek een boekje over het Leistungsprinzip und Emanzipation. In de beroepsbeelden deed hij onderzoek en dat was vanuit die drie erkenningsinteressen. Dat heb ik ook uitgespeeld. Dat vond ik fantastisch. En toen ben ik naar Berlijn gegaan. Toen bleek dat je op het Max Planck Instituut niet kon promoveren. Maar ik wilde toch een wat langer lopend onderzoek doen. En toen met Hans Oswald, een socioloog, onderwijssocioloog zou je kunnen noemen, contact gehad. Dat is door Wolfgang Lempert gelegd. En die twee hebben me toen begeleid bij een onderzoek naar... in feite, de didactiek van politieke vorming, de basis daarvoor. Dat had te maken ook wel met mijn stages en werk in het vormingswerk. Ja. En met mijn verborgen leerplan doctoraalscriptie. Ja. Maar ik wilde terug naar de basis van hoe denken jongeren over politiek. Ja. Het idee was, dit heb ik ook uitgevoerd, laat jongeren, adolescenten was het in dit geval, niet vanuit een heel lage milieu, want die kon ik toen in Berlijn niet recruteren voor mijn onderzoek. Het waren middenklas. Laat ze hardop nadenken over een setting van een onbewoond eiland. Je moet er met een groep gaan samenleven. Wat zouden dan de uitgangspunten zijn? Waar John de Mol graag een tv-programma over zou willen maken, zeg maar. Nou, dit ken ik niet, heb ik nog nooit gezien, maar ik heb er wat over gelezen. Het lijkt me niks. Maar goed, wat je dan triggert is dat mensen gaan terugdenken, of jongeren gaan terugdenken, wat is mijn examenleven, waar hangt dat vanaf, wat voor uitgangspunten zou je kiezen? En mijn interesse was in morele ontwikkeling. Het nadenken over morele dilemma, dat was Lawrence Kohlberg. Misschien heb je er al onderwijs in gehad. Dat is de cognitieve ontwikkelingstheorie, Piagetiaans. Dat was met dilemmata, maar wel met dilemmata die je dan ook uiteindelijk in rating, scales en kwantificering en stadia van ontwikkeling uitmonden. En dat... dat heb ik met een aantal Piagetiaanse cognitieve proefjes. Zwaartekrachtproefjes, de snelheid van val, de valsnelheid en overdracht van kracht. Dus een aantal cognitieve proefjes, een aantal morele proefjes en dat nadenken over samenleven. Dat heeft toen tot mijn proefschrift geleid, wat ik beschouwde als een soort van basis, maar wel een beetje ver af van het eigen onderwerp. Schreef je het in het Duits? Ja, in het Duits. Dat was nog in de tijd dat je ook met pen schreef. Dat zal... Die goede oude tijd. Nou, helemaal niet. Nee, want ik herinner me nog, ik heb minstens, dat is geen overdrijving, 6 keer dat manuscript herschreven. En tegenwoordig doe ik dat ook wel, maar dan gaat het wat vlotter zonder typex. Maar je was magna cum laude erop gepromoveerd. Ja, ik vond het interessant werk. Ja.
En Wolfgang Lampert ook, Hans Hofstraat. Waren heel, die te mij heel vrij en waren op de achtergrond beschikbaar. Het was ook niet echt hun onderwerp, maar ze vonden ook de theoretische fundering, de theoretisch-filosofische fundering in de kritische theorie, want die had ik natuurlijk ook daar in de eerste hoofdstukken in uitgewerkt, vonden ze ook heel interessant. Je woont in Berlijn ook, neem ik aan. Ja. Een bijzondere tijd om daar te wonen ook? Ja, fantastische tijd. Ik ben net terug in feite uit een week naar Berlijn. Toen de tijd was het nog een gesplitste stad. Het was Oost- en West-Berlijn en er stond een muur tussen. En daar kon je eigenlijk moeizaam heen. En ik ben natuurlijk wel naar Oost-Berlijn ook regelmatig gegaan. Ja. Ook regelmatig tegengehouden. Ik weet het goed. Dus door de Oost-Berlijnse politie, of douane, werd ik een keer tegengehouden. Ik had boeken bij me. En eentje van was Spinoza. Nou, dat vonden ze verdachte literatuur. Serieus. Maar ik liep ook wel graag in Oost-Berlijn rond. Het zal een fantastische musea, dat museum Insel. Met al die Pergamon museum en zo. Dat waren schitterende locaties. Ik ben er ooit als student één keer geweest. Ik herinner me nog dat ik mijn geld niet opkreeg. Nee, wat als student toch een bijzondere ervaring was. Ja, nee, ging je daar uit eten. Hè? Wat ik me ook kon veroorloven in Oost-Berlijn. Ja. Nou, dan kreeg je een gigantische maaltijd voor helemaal niks. Ja. En je ging naar een soort warenhuis om boeken aan te schouwen. Want die boeken die kostten helemaal niks. Ja. Ja. Maar ik zat op de Vrije Universiteit. En dat was ook allemaal studentenopstand en zo. Dus ik heb veel op de bibliotheek gezeten. Ja. Thuis, op de kamer. Ik moest eigenlijk, het was zo radicaal en zo weinig intellectueel. Dat ik daar niet echt mezelf in gemengd heb. En ik was dus een week terug, was ik een week in naar een voordracht te houden. Charité, het academisch ziekenhuis. Ja. Toen ben ik ook naar het Stasi-museum geweest. Dat is echt een aanrader. Want dat Stasi-museum is precies zoals het toen was, nog steeds, wat de layout betreft. 22 hectare met apparatuur, kantoren, 10.000 werknemers die toen de tijd de Spiesburger en de spionage van de eigen burgerij een heel goed inzicht in wat de herkomst is van Poetin. Want die heeft natuurlijk KGB in Leipzig gezeten. En dat was een pot nat in zekere zin. Dat je daar een bepaalde mentaliteit ontwikkelt, dat kan me goed voorstellen. Ik vond het een fantastische periode. Ik heb er erg van genoten. Ook in verband met de tijd van ons. Ja, integendeel. Wist je in Berlijn wist je toen ook, ik wil in de wetenschap blijven. Hè? Want je bent in 1981 ben je hoogleraar geworden in Leiden. Op je 29ste. Wat hoogstwaarschijnlijk een van de allerjongste hoogleraar destijds was. Of misschien überhaupt wel. Wat ik wilde was, denk ik, in eerste instantie wat puzzelen, peuteren, onderzoek doen. En het liefst in een relevant vakgebied. Ja. Toen zocht ik in 1978 was dat een baan. En ik zag een advertentie. Men zocht een part-time onderzoeksmedewerker, heette dat toen nog, tijdelijk, een soort van postdoc, wat zouden we het tegenwoordig noemen, in Leiden. En daar moest dus iemand komen die een onderzoeksprogramma zou opzetten. Het was zo'n aardige situatie daar. Ongelooflijk leuke mensen. Het was Miedema, had het even vooraf over. Die kwam iets later hoor, maar Van der Veer, Kronenberg, Van der Voort. Het waren allemaal dokter Andersen. Principiële dokter Andersen. En die waren allemaal ouder dan ik. En die op de een of andere manier werd er gezocht naar iemand die er toch iets van kon bakken. Want het was een tijd waarin men toch wel besefte, er moet iets gebeuren. Dat is zo
ja, zo weinig productief. Het ging zoveel geld om, belastinggeld, en dat is dan mijn vertaling, en er gebeurde zo weinig. Het was een ongelooflijk aardige. En Louis de Vecchio natuurlijk, die zat in de sollicitatiecommissie, was ook nog niet gepromoveerd hoor. Dus ik was ongeveer de enige gepromoveerde. En ik kreeg dus de opdracht om een onderzoek te doen. Nou, dat hebben we toen, was een suggestie, er was niks nog van zichtbaar of zo. Iets met vroegkinderlijke opvoeding, dat leek wel leuk. Misschien kon dat iets. Zo ging dat toch niet? Ja, het ging het zo. Nou, ik dacht, ik ga even lezen wat het nou zou kunnen wezen. Ja. Ik had er nooit, want ik was op de adolescentie. Iets van kinderlijke ontwikkeling, want PSR ging natuurlijk terug naar ook de babytijd en met concrete operaties en dergelijke. Maar nou, ik heb toen meteen de trilogie van John Bowlby gelezen, voordat ik ja zei. Ik dacht van, ik moet toch weten, dat ging over attachment. Het was een driedelig magnum opus van hem. En dat was fantastisch. Dat was multidisciplinair. Hij was eigenlijk de eerste evolutiepsycholoog, psychiater in de wereld. Hij was sterk geïnspireerd door Darwin natuurlijk, maar ook door de ethologen. Hij was een bevriend met Robert Hind, die weer opgeleid door Nico Tinbergen. Een van de kinderen van Nico Tinbergen is, geen apocrief verhaal denk ik, zegt waar, is behandeld door John Bowlby. Dus hij had een connectie. Harry Harlow was bevriend met hem, die infameuze rhesus monkeys, rhesus aapjes. Ja, en de promotor van Maslow was dat geloof ik ook, dacht ik, als ik me goed herinner. Dat weet ik niet, maar het was een dieronderzoeker. En die had het vraagstuk van wat is liefde, had hij opgelost met zijn rhesus aapjes onderzoek. Er is van alles over te zeggen, maar het is een belangrijke inspiratiebron voor John Bowlby. Ja. En in die drie boeken, dat ging van attachment naar separation naar loss, was hij totaal multidisciplinair. Het was geen begenadigd empirisch onderzoeker. Een van zijn empirische studies, een van zijn weinige voor juvenile thieves, dat ging over diefjes die een slechte opvoeding hadden meegemaakt en daardoor recidief waren. Nou, dat is totaal afgekraakt door Sir Michael Rutter, de grote kinderpsychiater in Engeland, inmiddels overleden. En daar had hij wel een punt. Maar het was een schitterende. Allemaal gaan van cybernetica, cognitieve psychologie, echt de geavanceerde cognitieve psychologie, dus niet het conditioneringsparadigma, wat toen toch ook nog wel. Maar dat wist hij tot een overtuigend verhaal, theorie om te zetten rond attachment. En dat is toen ook het onderwerp geworden. Omdat ik vond, dat het heeft zoveel kanten. Dat moet wel iets kunnen worden. En het moet ook een multidisciplinaire groep. Want media, psycholoog, een functieleerman, een historisch filosoof. Dus was een hele palet was er aanwezig in de vorm van doctorandi. En ik dacht, dat moet iets kunnen. En jij kreeg ook die gelegenheid om die groep op te bouwen uit te bouwen. En heb je John Bowlby zelf wel eens ontmoet? Ja, ik heb hem wel eens ontmoet. Ja, niet echt heel intensief, maar ik heb hem gesproken. En het was een typische upperclass Engelsman. Ik dacht dat hij Amerikaan was, maar het is echt. Sorry. Stiff upper lip. Die uitspraak van het Engels, die is onafvolgbaar. En zijn vader was een sir. Hij zelf niet, maar op de een of andere manier ging dat uit. En hij was op zijn 8e jaar of zo in een boarding school gezet. Ja. Daarvoor opgevoed door een nanny. Zijn moeder riep hem af en toe bij zich, maar dat was zijn achtergrond. Er zijn verhalen over geschreven, ook door promovendi van mij, die geprobeerd hebben om zijn biografie wat helder te krijgen. Ja, ik denk dat dat. Maar ja,
Dus het multidisciplinaire heeft mij, mij sterk geboeid en de mogelijke kwantificaties die daar ook, het empirisch onderzoek wat je daar, en de maatschappelijke relevantie, want het is ontegenzeggelijk natuurlijk een heel brisant maatschappelijk onderwerp. Zeer omstreden is Bowlby door de verkeerde projectie op hem, de theorie van monotropie. De enige belangrijke persoon in het leven van een baby, de eerste 2 jaar, is de biologische moeder. Dat is totaal niet ter zake doend. Zeker ook niet ondersteund door al het onderzoek wat wij gedaan hebben als team. Maar, dus dat was een in die periode was Piet Vroon, waar jij de biografie geschreven hebt over zijn persoon. En, ik kan hem iedereen aanraden. Ja, het is een heel leuk biografie, moet ik zeggen. Ik heb hem toen ook met veel plezier. En ik zag ook dingen die ik helemaal niet wist. Ik heb hem goed gekend. Hij was voorzitter van die afdeling. Die afdeling heette Wijsgeer en Empirische Pedagogiek. Daar is hij denk ik 2 jaar voorzitter van geweest. En hij was ongelooflijk inspirerend. Ik heb hem nooit in collegezaal meegemaakt hoor. Maar ook iemand die heel breed... Ja, iemand die heel breed was. Maar vond wel dat de wijsgerige en empirische pedagogiek toch wel heel breed waren. Hij heeft er ook een enorm leuke column een keer over geschreven in ons blaadje. Dat was heel raillerend. Maar ik mocht hem wel. Hij was heel grappig. En ik heb met hem ook discussies gevoerd over het intelligentiedebat. En ik vind het zo ontzettend jammer. Hij stond heel dicht bij het moment waarop hij het Flynn-effect had kunnen ontdekken. De autonome stijging van het IQ over cohorte dienstplichtigen. Waar hij in Nederland het onderzoek naar deed. Het empirisch onderzoek. Dat is een van de weinige studies, denk ik, eigenlijk. Die echt puur wetenschappelijk. Ja, hij kon daar. Hij was toen in de periode dat hij dat boek over intelligentie schreef. Ja, en daar hebben we het erover gehad. Zo zonde dat hij die volgende stap niet heeft gezet, dan had hij een Flynn, een Vroon-effect kunnen vinden. Ja, maar dat was misschien een Vroon-effect in het aantrekken van studenten. Het is wel grappig dat je dit zegt, maar nu redeneer je heel wetenschappelijk. Terwijl Vroon juist, die zei ook zo van, als wetenschapper weet ik veel meer van steeds minder. Die wilde juist zijn vleugels ook uitslaan buiten de universiteit. Ik denk dat dat... Dat niet helemaal zijn diepste gevoelens waren. Ik denk dat hij ook een heel sterk gevoel had erkend te willen worden als wetenschapper. En dat hij daar ook problemen mee heeft gekregen later. Nou ja, hoe Vroon zijn wetenschapper zijn vorm gaf volgens mij. Want het ging hem niet alleen maar om dat je heel erg veel publiceerde. Hij wilde ook wel gezien worden in de maatschappij. Tenminste, zo herinner ik mij. Ja, zeker. Nee, ik denk ook dat hij heel lang ook heel goede columns schreef. Die breed gelezen. Periode dat hij een supervorm was. Zeg. Ja, dat hij heel informatief was over wat er gaande was in het vak. Dat zeker, maar ik denk dat het ook ongelooflijk belangrijk is om echt een stevige basis in de wetenschap zelf te hebben. En dat is hij kwijtgeraakt. Ja. Maar kijk, om even te schetsen welke achtergrond daar hij en ook ik aantrok, was. Ik kwam daar binnen, ik had op een gegeven moment een Nederlandstalig artikeltje, het eerste artikeltje wat ik in die context had geschreven, gepubliceerd in Pedagogische Studie. Ja. Kwam ik in de restauratie hier. Lunches werden er zeer uitgebreid genoten. Een grote groep collega's uit een andere afdeling, die zaten rond de tafel. En ik kreeg daar de opmerking. En was maar, ja, dit doen we niet hier. In het Nederlands publiceren? Nee, niet in het Nederlands. Hier doen we dat niet, publiceren. Oh, publiceren überhaupt? Überhaupt. Principieel niet. Nee, principieel niet. Van dokter Anders Beijer. Ik kan me goed herinneren. En voor een grote groep, ik werd daar weggezet als wat, ik weet niet, als een, nou ja, niet leidenaar in ieder geval. Dat hoorde niet in, Leiden beschouwde zichzelf toch als goed, als echt top of the bill.
het Harvard aan de Oude Rijn. Maar om een hele grote brug te maken, daar heb je niet echt naar geluisterd als ik jouw publicatielijst zie. Van we publiceren niet, want je hebt nou ja, volgens mij ruim 500 publicaties op je. Volgens mij gaat het richting de 600. Wetenschappelijke publicatie op je lijst. Ik toch een kant bij zetten hoor. Ja, zeker. Nee, je moet het toch wel een paar keer delen. Je moet een ratio uitrekenen. Een ratio. Delen door het aantal co-auteurs. Ik heb heel veel met co-auteurs gewerkt. Minder dan de meeste in nieuwe cohort wetenschappers in de meer harde vakken. Maar voor toen, ik werkte altijd samen met collega's of met promovendi of met beide. Dus deel dat en ook breng in rekening de tijd die ik altijd heb gehad, het privilege heb gehad om onderzoek te doen. Dat was een gigantische hoeveelheid tijd. Ik heb relatief weinig aan onderwijs besteed. Ik heb een aantal grote colleges gegeven en die kostten mij veel tijd. Ja. Maar als je het drie keer had gedaan, dan kon je toch wel relatief ook een beetje op routine. En ik heb mijn onderwijs vooral hard gemaakt in de begeleiding van promovendi en masterstudenten die meedraaiden in het onderzoek. Dus we waren allemaal gerelateerd aan het onderzoek. Ja. Maar ik had geluk, want kans en geluk speelt er een grote rol in dit soort trajecten. Het is natuurlijk een tijd waarin het land der blinden was één oog koning. Er kwamen massa studenten binnen. Ze zochten wanhopig ook het hoogleraarschap. En ik denk aan vrouwen te danken overigens. Maar men zocht wanhopig naar een hoogleraar. Piet Vroon die wilde af van die job. Van voorzitter zijn van zo'n rare afdeling. Die vond die verantwoordelijkheid niet leuk. Was een efficiënt bestuurder. Dus een half uurtje klaar. En dan ging weer aan het werk. Dus daar heb ik wel veel van geleerd. Maar hij wilde van die job af. Er was eigenlijk niemand te vinden voor die positie als hoogleraar. En toen is men bij mij uitgekomen. Dus dat is... Maar dat je zo jong was, was dat, dacht je wel, dat wil... Nou, kijk, ik voelde me in zekere zin gedwongen. Ik voelde me gedwongen door de groep. Want die, dat was denk ik echt zo, die stond toch op opheffen. Men vond het ongeregeld, niet duidelijk geprofileerd. Er gebeurde veel te weinig. Het had niet veel gescheeld. Met een vooruitziende blik dat men dacht, een positie als hoogleraar moet worden ingevuld. Want in de jaren 80, ik weet niet of jij die meegemaakt, maar ik heb die ook als bestuurder meegemaakt, op verschillende posities binnen de subfaculteit pedagogiek. En die waren vreselijk in dat opzicht. Twee keer een landelijke taakverdelingsoperatie. Zo'n reorganisatie waren er heel veel wel... Dat hing echt als een donkere wolk. Als zwaard van Damocles boven je. Dat was verschrikking. Dat waren voor mij ook wel tropenjaren. Omdat ik aan de ene kant het onderzoek moest opzetten. En aan de andere kant ook zware bestuurlijke verantwoordelijkheid kreeg. In een subfaculteit waarin onderwijskunde... Dat moest afgeschaft worden. En andrologie zat. Dat moest ook afgeschaft worden in een van die twee taakverdelingsoperaties. En dat, ik kon daar relatief handig mee omspringen. Ik heb het in feite, de onderwijskunde heb ik gered door het ondergronds laten zijn. Het werd toen omgedoopt in onderwijspedagogiek en kon gewoon doorgaan. Het was er niet meer interdisciplinair onderwijskunde, dus het viel niet meer onder de taakverdelingsoperatie. En andragogie heeft wel fors te lijden gehad, maar dat hebben we ook nog een tijd boven tafel gehouden. Dus dat waren spannende tijden en dat werd voorzien. En daardoor moest die positie ingevuld worden. En er was al een paar keer, ik geloof dat de hoogleraar van andere universiteiten waren langs geweest. En op de een of andere manier vonden ze die toch te weinig aantrekkelijk, die positie. En toen zijn ze dan op een interne kandidaat, dus ik toen gestuurd. Het was een moedige stap van de rector en van de commissie. En Piet Vroon was lid van die commissie met Frans Kiewiet, een onderwijskundige.
En die is met Van Skiewiet ook op het matje geroepen bij Kassenaar, Rector Magnificus. Ja. En die heeft toen overtuigend verhaal gehouden, dit moet je echt doen, dit gaat goed komen. Dus dat is de achtergrond. Als je bent nog steeds hartstikke actief als wetenschapper, maar als jij nu een beetje terugblikt, waar kijk je met de meeste voldoening op terug als wetenschapper? Is dat een bepaalde publicatie, het winnen van een Spinoza-premie, als een soort waardering voor wat je gedaan hebt? Een bepaald proefje wat je begeleid hebt, een bepaald idee wat je hebt gehad. Nou, ik denk, dat is lastig, ik denk niet zozeer in termen van publicaties, ik denk meer in termen van onderzoekslijnen. Ik ben in zekere zin heel positief over de lijn Holocaust studie, intergenerationele overdracht van ervaring in de genocide in de Tweede Wereldoorlog. Maar ook de lijn adoptieonderzoek en daaruit voortvloeiend de lijn weeshuis. En die laatste lijn die maakt wel duidelijk waarom dat zo is, dat ik dat een heel belangrijke lijn... Maatschappelijk relevant. Exact. Het is de lijn waarvan ik het gevoel heb aan de ene kant onderzoek gedaan in Oekraïne, Griekenland, India, Zambia veel geweest, Kenia, empirisch onderzoek. Veel meta-analytisch onderzoek, dus het onderzoek van onderzoek, het samenbrengen en analyseren van wat er bekend is. Lancet Psychiatry is in 2020, heeft geresulteerd in een publicatie, grote publicatie in dat tijdschrift, met een tweede publicatie in een Lancet tijdschrift over hoe je dat zou kunnen toepassen. Ja. Duidelijk is dat er voldoende empirisch bewijs is en voldoende ethische grondslag om echt weeshuizen, institutionele opvoeding van kinderen en adolescenten, om dat af te schaffen. Tearing Down the Institutions is een van de titels van een recente publicatie. Ja. En daar heb ik me ook hard voor gemaakt in politiek opzicht. Tweede Kamer commissie boog zich op een gegeven moment over wat men noemde voluntourisme, de gap year invulling in weeshuizen van adolescenten die dachten dat ze daarmee goed werk deden, maar intussen eigenlijk alleen maar meer schade toebrachten aan de kinderen in die weeshuizen. Nog heel recent, SOS Children Villages, SOS kinderhuizen. Die heeft een begroting van iets van 1,2 miljard in één jaar. Ja. Kreeg vorig jaar van de Nationale Postcode Loterij een 1,2 miljoen subsidie. En daar werd ook reclame door de Nationale Postcode en door SOS Villages meegemaakt in de Volkskrant of in de NRC, waarin hun werk werd toegejuist. Dat is gewoon institutionele opvoeding. Dat is, of structurele verwaarlozing, heb ik dat genoemd in literatuur. En daar voer ik dan ook actie tegen door naar de reclamecodecommissie te schrijven, naar het bestuur van de Nationale Postcode Loterij. Er is eigenlijk heel weinig toepasbaar. Dat is het probleem. Er is heel weinig toepasbaar van ons soort vak. Ik denk dat we daar veel te veel over waarderen wat we aan kennis hebben, wat ook toepasbaar is in velders opvoeding, ontwikkeling en onderwijs. Maar er zijn nog een paar en dat is deze één van. En dat is pas na 4-5 decennia is dat pas echt helder. Dat is belangrijk om te beseffen. We hebben slow science. Het lijkt wel of ik veel publiceer, maar het zijn uiteindelijk ook droppels op een gloeiende plaat. Het is kort, maar krachtig. Het is gewoon simpelweg heel weinig vooruitgang waar we maken in ons soort vakgebied, omdat het ook ondergefinancierd wordt en zo ingewikkeld is. In elk geval word je wetenschappelijk ben je enorm gewaardeerd. Hè? Spinoza-premie in Nederland, hoogste onderscheiding die je kunt krijgen. Je hoort geloof ik bij de 1% meest geciteerde
Nederlandse wetenschappers. Dus je zou denken, nou, daar is een universiteit heel erg blij mee. Je bent wel met een arbeidsconflict weggegaan in Leiden. Ik weet niet wat je erover wil vertellen, maar... Nee, ik wil er iets over zeggen. De jaren 80 waren ongelooflijk zwaar. Ja. Maar vanaf 89, toen ben ik ook met sabbatical gegaan. Ja. Toen de storm was geluwd. Ja. Dat heb ik nog 2 keer daarna ook herhaald in de 20 jaar daarna. Ja. 25 jaar vanaf het eind van het jaar. Verschrikkelijk leuk gewerkt met al die lui waarvan ik de naam genoeg. Die zijn ook allemaal gepromoveerd. Het is gewoon een dynamisch club. En er zijn allerlei promovendi ook hele goede lieden waar messen aan kon slijpen, bij wijze van spreken, mentaal. Dus heb ik ontzettend veel geleerd. En ook wel het een en ander kunnen doen. En dat dus daar kijk ik met enorm veel plezier op terug. Ja. Er is sprake geweest van een arbeidsconflict. Ja. Ik denk dat wij dat wij een van de eerste zijn geweest waarin een arbeidsconflict werd betiteld als gevoelens van onveiligheid. Van niet veilig gehecht zijn. Dat heeft er niets mee te maken, denk ik. Maar goed, dat was een associatie toen ik het ter voorbereiding op ons gesprek... Dat werd er ook in de pers, werd het wel zo uitgebreid. Wat ik heel vervelend heb gevonden is de anonimiteit van de klachten en het lekken naar de Telegraaf, notabene, van rapporten die er toen over waren verschenen. Anonimiteit. Door een aantal collega's. Het zijn met name een aantal collega's geweest. Ja. Toch een jaloezie de métier. Ja. Denk ik in dit geval. Waar W.F. Hermans al over schreef. En ik denk dat in die zin de menselijkheid van ook de wetenschapper aantoont. Ik ben niet met een arbeidsconflict weggegaan. Ik ben emeritus, dus ze hebben mij niet ontslagen, maar het werk werd wel een beetje moeilijk gemaakt. Dat zeker. Ik heb alle projecten met promovendi en postdocs kunnen blijven begeleiden en afronden. En ben gewoon verder gegaan in Rotterdam, in Engeland. En ik heb een van de projecten die ik toen had opgezet, en dat is het SIT-project, dat is een zwaartekrachtproject, onderdeel in Leiden. Heel groot project, 70 miljoen werd er landelijk toegekend aan dit onderzoek, een grote brok daarvan in Leiden. Daar ben ik nog steeds bij betrokken. En ik word dus ook nog steeds, dat is misschien niet zo bekend, maar ook door de Leidse Universiteit betaald als scientific consultant van dat project. Ik denk niet dat men dat graag wil weten. Toen ik ter voorbereiding dat wat las, ik moest ook denken, ik spreek je nu vlak nadat Kamervoorzitter Ariep afgetreden is. Ook vanwege anonieme klachten, het fijne weten we allemaal niet, maar hoe beleef jij hoe kijk jij naar zo'n affaire? Zie je dan parallellen met je eigen situatie in Leiden? Of volg je dat met een extra belangstelling? Of juist vanwege die anonimiteit van klachten? Wat er wel wordt opgemerkt over wat er in de Tweede Kamer gebeurt, nu gebeurd is, dat het wel toevallig is dat er 3 keer nu een iemand met een migrantenachtergrond en vrouw, maar ik denk dat dat niet essentieel is, met een migrantenachtergrond die ook wil doorpakken, die iets wil tot stand brengen, dat niet toevallig is. Overigens is het zo dat het conflict in Leiden ook zeker nadrukkelijk te maken had met 2 vrouwelijke collega's. Ook ieder afkomstig, alle 2 afkomstig uit niet-academische milieus. Dus ik denk nog steeds dat daar op de een of andere manier een soort van iets wringt. Omdat ik denk dat mensen die komen uit een migrantachtergrond en of uit een lager sociaal-economisch milieu toch weten
hoe moeizaam de kost wordt verdiend en hoeveel respect je moet hebben voor de mensen die dat belastinggeld allemaal opbrengen om ons in onze luxe posities. Dus die hebben die drive, die willen iets klaarspelen. Die willen niet. Maar verwachten die misschien ook van anderen, zoals je mij dat je verhaal over je jeugd vertelt, hoe bewust je bent geraakt van produceren. Dat je hard moest werken voor je vader, omdat je ook naar school ging. Verwacht je misschien van anderen te makkelijk dat die dat ook zouden moeten opbrengen of zo? Of. Ik had ook een associatie met Van Basten, de voetballer. Die was een fantastische voetballer, maar minder goede trainer. Is dat een rare associatie? Dat is in die zin een rare associatie dat ik beeld me in dat ik een hele goede trainer was en nog steeds ben. Ja, omdat ik mensen wel, zijn niet van 8, 9, misschien wel 10, die mij gepromoveerd hoogleraar zijn geworden. Er is ook vol lovend over jou in de pers gesproken. Ik denk dat ik juist heel goede teamplayer en coach ben geweest. Maar alles wat je doet, is toch ook wel het is een platitude, een cliché, maar boven het maaiveld uit. Dat kan op een gegeven moment wrijving oproepen en tegen je werken. Dat is mijn analyse van wat er is gebeurd. En dat kan ik me voorstellen, dat gebeurt in allerlei. En dat is in de afgelopen 5 jaar is het ongeveer in ieder bedrijfstak is het gebeurd. Niet meer. Maar voel je wrok naar Leiden dat het gebeurd is? Ik voel in die zin nog kritiek. Vooral gericht op het bestuur, op de hogere bestuurslagen, de rector, de decaan. Die hadden in zo'n situatie anders kunnen handelen om dit probleem, als het dan een probleem was, in ieder geval binnen de perken te houden. En niet te laten uitlekken naar een telegraaf waar ik dan op de voorpagina stond met een grote foto. Dat is denk ik de fout geweest, de blunder van de hogere bestuurslagen. En ik weet nog steeds niet zeker of dat ook niet een zekere opzet had voor wat betreft het niveau van de decaan van de faculteit. De rector, denk ik, had daar geen stakes, maar wel de decaan die een naaste collega was van mij in een andere afdeling die het ongelooflijk veel slechter deed. En dat heeft kwaad bloed gezet. Dus daar denk ik dat de wortel ligt van het probleem. Ja, en ik heb mezelf altijd forse eisen gesteld. Maar ook gezorgd dat mensen in een teamverband ook het gevoel hadden dat hun bijdrage, wat die ook was, dat die toch van belang was voor het totale effect van wat in een groep tot stand gebracht kan worden. Ja. Mensen die gewoon alleen maar historische bronnen zaten te peuteren, waarvan ook voor een deel de relevantie niet direct duidelijk was. Duizend bloemen bloeien, dan zien we waar we terechtkomen. Als ze zichzelf beschouwd serieus wetenschappelijk werk doen, dan zal ik ze in bescherming nemen. Heb ik ook gedaan. We hebben zoveel van die reorganisaties en zo meegemaakt. Je kon helemaal afgeslankt met een paar mensen eindigen als je dat zou willen. Maar mijn inzet was altijd, de breedte wil ik handhaven, de mensen wil ik me voor blijven inzetten. Ja. Dat die zich toch relatief. Dan heb je op een gegeven moment een groep, maar er zijn andere groepen binnen dezelfde unit die dan daarbij achterblijven en minder productief zijn, minder impact hebben ook op de maatschappij. Het is niet alleen het aantal artikelen, maar ook wat je doet tot stand brengt in de maatschappij. Dat was in ons geval ook best goed afgedekt. Bijvoorbeeld met Femi Juffer die erbij gekomen is, die als adoptie leerstoelhouder enorm veel bijgedragen aan discussie over adoptie. En kinderopvang, daar heeft Louis Tevecchio met mij heel veel over gepubliceerd, maar ook maatschappelijk relevant
gebracht naar, ja. naar degene die dat betrof. Ja. Dus ik, we waren eigenlijk op alle fronten heel succesvol. En dat, ja. dat is, ja, dan moet je eigenlijk, dat is misschien een fout die ik heb gemaakt. Dan moet je eigenlijk op een goed moment moet je, van die boot af naar een andere stek overstappen. Ja. Maar ja, ik had het altijd zo naar mijn zin met die club. Ja. En voortdurend veranderende topics en nieuwe mogelijkheden voor onderzoek die zich voordeden. Dat ik dat eigenlijk nooit serieus heb overwogen. Laatste vraag. Je zit weer in eindexamenklas op het gymnasium. Met de wijsheid van nu. Zou je weer voor pedagogiek kiezen? Nee. Dat is een heel duidelijk antwoord. Nee, dat heeft een heel simpele reden. Als ik nu pedagogiek zou kiezen, dan zou ik in een collegezaal komen van 250, 300 meisjes, vrouwen. Ja. En ik zou er als enige mannelijke persoon mezelf verloren voelen. Dus zo moeten zich vrouwen hebben gevoeld in vakgebieden waar bijna 100% man was in het verleden. Misschien nog in bepaalde vakgebieden of zo. Dat is geen leuke positie. Ik zou wel mezelf willen blijven storten op opvoeding en ontwikkeling. Een complex, te complex voor veel benaderingen en personen. Maar ik zou me daar, dat zou ik me wel door geboeid weten. En ik zou dan denk ik een andere ingang proberen te vinden. En dan denk ik met de Vriezers achtergrond dat ik toch voor de biologie zou hebben gekozen. Ja. En dan voor zowel, ik heb ook wat dieronderzoek gedaan en begeleid. Ja. Met muizen, ratten en met chimpansees. Dat heeft enorm veel affiniteit met het onderzoek naar mensen. Je kunt er net iets meer experimenteel doen. Ja. Dat vond ik en de genetica vind ik heel boeiend. Met name om te kijken wat de grenzen zijn. Ja. Aan de opvoeding door genetische bagage die kinderen en ouders overigens meedragen. We leven in een tijdperk van de brain en van de genes, DNA. En opvoeding lijkt soms wel een soort van, dat is een soort van appendix, doet er niet toe. Je kunt die kinderen ook best wel gewoon, dat is mijn ideologiekritiek van binnenuit, dat geen valide kennis is die je kunt ontlenen aan het breinonderzoek, waar ik zelf ook deel van uit nog steeds deel uit, het genetisch onderzoek. Daar is zoveel nog op aan te merken en er is zoveel ruimte voor ouders om het verkeerd te doen en ook om het goed te doen. Heb je daar zelf eigenlijk veel van geleerd? Van, je bent zelf ook vader van jouw diepgaande bestudering ik denk het niet. Ik heb dat altijd strikt gescheiden gehouden. Maar dat was met een nichtje, die was 6 maanden. En de ouders die wilden op vakantie. Die waren totaal uitgeput natuurlijk door al die nachten en zo. En die zei, Rien, zorg jij maar voor je, met mijn partner toen, zorg jij maar voor het kind. Nou, dat heeft dus een week lang gehuild. En die kon ik niet stil krijgen. Die kon ik ook niet op gemak vertellen. En dat heeft mij geïnspireerd tot een heel uitgebreide onderzoekslijn naar huilen. Dat was een leuke onderzoekslijn. En een belangrijke ook. En daar ben ik ook tot andere inzichten gekomen dan de founding mother van de attachment theory. Dit stond er echt haaks op. En ik moest dat, een replicatieonderzoek wat totaal de andere kant op wees dan het origineel. Dat is ongelooflijk wetenschap-theoretisch ook een leerzame les die ik toen geleerd heb. Van ontkennen, de messenger, shooting the messenger. En ik ben toch op die lijn doorgegaan. Replicatie is sowieso voor mij een heel belangrijk punt geweest vanaf het allereerste begin. Het belang daarvan is gelukkig nu ook allemaal kent. Maar het laat ook zien hoe moeilijk het is om zulke stevige kennis te hebben, dat je daarmee ook een ouder kunt zeggen van, dat huilen, laat het maar even lopen. Of
Dat huilen, daar moet je iedere keer op reageren. Het zich voelde zo ongelooflijk ingewikkeld om dat te doen. Ja. Om die adviezen, een simpele adviezen. Ja. En we weten eigenlijk nog te weinig om dat te kunnen geven. Ja. Ja. Dankjewel voor het gesprek. Ik dank.